welkom bij een nieuwe video van Noor's Hele Wereld. Like nou binnen bij deze nieuwe video en dan gaan we snel beginnen. Oké, guys, ik zie dat ze een beetje goede squishies heeft. Dus ik ga wel wat goede squishies treden. Oké, wat gaan we doen? Ik wil wel mijn deze stressbal, ja, squishy doen. Oké, dan wil ik wel deze doen. Ik denk dat ze moet wel adden. Oké, dan doe ik wel deze. Die is zelf gemaakt. Decline. Oh. Weet je wat? Ik begin wel. Oké. En ik begin met deze Nido Cool Cat. Oh, oké. Dan ga ik ook wel wat goeds doen. Omdat jij die hebt gedaan, doe ik wel 2 minis. Ik doe wel 2 minis. En guys, vertel niet aan haar. Deze is kapot. Oké, deze is kapot. Oké, ik doe wel 2 minis. Accept. Hey, eentje is kapot. Je hebt al geaccept. Accept. Volgende. Wie wil traden voor mijn Vaseline cheese? Ik. Oké, wat heb je? Oké, wacht jongens. Ik ga jullie eventjes zo zetten. Ik wil wel deze extra lal neerzetten. Je moet wel adden. Oké, chill. Ik doe wel deze specs. Het is wel specs, maar het is niet echt squishy dus. Oké, ik ga nog 1 ding adden. En dan ga ik echt niet meer adden hoor. Ik doe wel deze neppe sploetsplat. Hij voelt wel echt heel lekker. Oké, accept. Oké. Wie wil traden voor ijs en... Wacht, ik ga wel eventjes een beetje die haren weghalen. Want hij zat de hele tijd in een tas. Dus hij is een beetje vies. Maar hij voelt nog steeds heel lekker. Deze squishy. Oké. Ik ga voor deze jellyfish. Hij is wel nep, guys. Dat kan je zien aan het logo. Oké. En deze neppe nice cube. En weet je wat? Decline. Oké, decline je maar. Oké. Ik ga jou deze set van 3 squishies geven. Oké. Ik wil jou daar wel Kijk, ik ga haar scannen met deze neppe ice cream cone. Mijn hele echte Nido ice cream cone. Oh my gosh. Wil je niet dat ik ga adden? Nee, dat hoeft niet hoor. Oké. Accept. Oké, laat me deze eerst pakken. Yay, oh my god.
Wacht eens eventjes. Dit is een mochi. Jij scammer, ik ga weg van jou. Oké, loop weg. La, la, la. Oh, wil je traden? Ja hoor. Wat zou je doen voor je Vaseline cheese? Ik wil die echt heel graag terug. Oké, laten we zien wat je te offeren hebt. Oké, als allereerst deze neppe splitsplat. Oké. Deze lekkere bal. Dan kan je nog één ding adden. Deze zelfgemaakte lekkere squishy. Oké, accept I guess. Accept. Yay. Oké, ik sta weer goed. Oké. Wilt iemand traden voor deze 2 cool cats? Nou, die waren van mij. Dus ik weet dat die groene kapot is. Dus ik ga niet zoveel. Oké, is goed. Voor die doe ik wel deze squishy. Is ook zelf gemaakt, jongens. Maar hij is heel lekker. Ga je 1 ding adden? Oké, dat is wel eerlijk, vind ik. Of ik heb nog iets veel beters. Een Nido voor een Nido. En die andere dan? Nou ja, die is kapot. Dus dan... Oké, ja, dat is wel eerlijk. En dit is ook een mini fuzzbal. Oké, ja. Accept. Oh ja, zo die is voor jou. Die is voor mij. Oké, ik ga voor deze grote butterstick. Oké, daarvoor wil ik je best wel veel geven. Wil je deze geven, deze en deze 2. Ik accept. Nou, vonden jullie deel 1 leuk? Like en abonneer voor deel 2.